In een winkelpoort in het centrum van Ljouwert is op het stuit een grote bron. De bron breekt krek vertreden uit in een gebouw aan de voorstreek. Omdat het midden in de binnenstad is, wordt voortdagelijks opschaald. Intussen is het een grip in een situatie en binnen ek de oren helpt sinds oproepen. Ja, iedere keer wanneer we erin gaan, dan is het confronterend om dat te zien. En ik mat hier gewoon terug in, ik mat er gewoon op een gegeven ogenblik. Ik wil eens dan een keer binnen geweest, een paar keer, en dan ging ik s'nachts naar de wekker en dan zocht ik het alweer voor me. En vooral wat je stier, maar ja, alles wat is wist op een gegeven moment. Ik kan het net weer omkrijgen. Wat is dit nou geweest? Bruce Springsteen. Ja, toen was er niks meer voor. En ja, ik heb een bepaalde filosofie voor mezelf ontwikkeld. Een mens die rint vooruit en een vis die zwemt ik vooruit. En mijn kot die rint ik vooruit. Dus ik moet vooruit. Dus ik kan wel brouwen stilstaan en stilzitten. En denk je van, ja, dat hier ik al hier en dat hier ik al hier. Maar het is gewoon niet meer, dus ik moet gewoon de situatie accepteren. Zoals die gewoon is, zo is het. Maar ik weet nog precies waar het spul stier. Hier stieren al die LP's, hier dit weer een gedeelte van mijn uitjouwerij. En dus ik ken nog altijd op een gegeven moment stieren alle singles stieren langs en weet ik wat. Dus iedere keer dat ik wel confronteerd met ja, dingen dat ik denk van ja, dat zie ik nog en dat weet ik. En die gesigneerde plaat van hier kijk ik nog en die banden van die nooit meer nu bracht, die hier kijk ik nog op een gegeven ogenblik. Dus het is op een gegeven ogenblik van ja, de kerst wel voor verdraaien op een gegeven ogenblik. Of die kopte voor verdraaien op een gegeven ogenblik. Maar dan komt het, door de achterdeur komt er weer binnen. Dus daar haast niks aan op een gegeven moment. Gewoon sissen van, dat wie het. En het is heel confronterend op een gegeven ogenblik. En voor mij is dit nog altijd een, ja, letterlijk en figuurlijk een raar, zwart god. Ik nog net helemaal uit ben en weet ik wat. Maar zo daar is ik deugd op een gegeven ogenblik. Hè. Die door daar is de deugd. Dus die komt maar gewoon ik op. Vind ik persoonlijk. Hoort er wat heeft hij bij de draaitafel liggen? Marvin Gaye of zo niet? Haast hij Marvin Gaye of zo niet? Welke? Een cd'tje? Ja. Opzetten? Even een cd'tje even opzetten, ja. Ja, ik ben altijd toch wel verliefd geweest op muziek. Het is mijn grootste liefde. En ik vier nooit dat ik een uur of 12 uur. En toen zit ik daar op het Oude Galileeën. En die man hier een hele protte singeltjes. En ik vier samen met mijn heid. En ik zit er op een groen en ik zit er naar al die singeltjes te zien, al die mooie labeltjes en weet ik wat, zo wordt mijn artiesten erop. Die ik soms koer, maar de meeste net. En ja, toen ben ik dus echt verliefd geworden op singeltjes, op muziek, op platen en weet ik wat enzovoort. Hey koeien, kom maar in jongen. Wat leuk om jou weer te zien man. Ja, ik heb geweldig. Welkom. Ik heb een bruintje gehad, hè? Wat zeg je? Dat er een bruintje was, hè? Ja, gigantisch band. 150.000 LP's. Ja, 150.000 LP's man. Ik zei al wel. Dat niet te geloven, hè? Het zou aardig gefikt hebben. Ja, jongen, vreselijk man. Ja. Maar ik wil zeggen dat de binnen ik. En dit is heel moeilijk is dit. Hiernaast. Maar er binnen natuurlijk ik dingen die volle verschrikkelijker binnen. Dan deze bron, hè, ziekte en dat soort dingen. En ik moet zeggen, en wat heel erg belangrijk is, is de enorme steun en liefde van al die mensen op een gegeven ogenblik. Echt puur liefde, hè, geen flauwekul en weet ik wat enzovoort. En ja, toch een bepaalde, ja, dus dat had me toch over de streep getrokken op een gegeven ogenblik. Om toch weer dit prachtige avontuur om te gaan.
Dit is deze man die zit op een trein, zit hij. Conducteur, wat was Ja, hij? conducteur. Conducteur. En wanneer deze man tiet had, tussen de trein droog op een gegeven ogenblik, dan komt hij altijd even naar de winkel toe. En dan zocht hij eventjes hoe, eventjes om. Dus hij zit nou voor de deur. Dus ik ken hem natuurlijk net op een gegeven moment voor de deur laten staan. Dus, zomaar even zoekzussen. Oké. Ik heb ook wat dingen binnengekregen van die serie van LP's die je ook verzamelen. Die gekleurde LP's. Oh ja. Nou zet er een mooie plaat op. Zoals het al, hoort er zet een plaat op, een mooie plaat op, en die dochter net. Direct slaat die oor. Even in. Hij komt erom. Marvin Gaye, hey. Jee. Bedoelt altijd mooi. Dit is gewoon, dit al jaren mee. En wie is het op een gegeven ogenblik, dit draait voor jong en oud op een gegeven ogenblik. Misschien veel dat, hè. Er zit een bepaalde, zo, en dat is de eeuwigheidswaarde van muziek. Goeie muziek, ja, dat verdwijnt nooit. Nee, dat gaat altijd terug.